Zonder ingrijpen zou de SNS-bank onherroepelijk failliet zijn gegaan. En met het oog op de financiële stabiliteit heb ik daarom het uiterste redmiddel ingezet: het nationaliseren van SNS Reaal. Friesland telt 3 filialen van de SNS-bank. Drachten, Snits en dis op het Jarreveen. Het bankconcern is in de probleembrekken door de verliesjouwende vastgoedtak. Eerdere pogingen om de bank te redden binnen netslagen, maar de bank failliet gaan litten is nevens minister Dijsselbloem net een optie. Friese klanten reageren verom op het nieuws. Nou, ik ben vroeger al bij de DSB-bank geweest, dus ik was zeer voorzichtig. Ja, dat mag ik wel zeggen. Ja, ga je erin zitten dat het je nowhere komen zo? Of? Nee, want dit is oors. Dit is een systeembank. Hè? Dus dat willen we behouden. Je had nooit gedacht van ik hel mijn centen niet maar wij? Ik heb er wel een uitdacht. Maar net die. Maar net die in. Onder het SNS-concern valt ook de Regiobank. Een bank die hemzelf profileert als persoonlijke buurtbank. De Lietse filialen worden meestentijds rund door plaatselijke administratie of verzekeringskantoren. De Regiobank had er de laatste periode een soort klanten bij kregen. Er binnen intussen een jongetje van in de provincie. De ondernemers van de Friese regiobanken mag je net voor uw camera reageren. Wel liet ik gewoon weten dat ze blij binnen dat er eindelijk duidelijkheid is. Want ze kregen de afgelopen week een soort vragen van klanten. Voor die klanten zal er net een soort verhoren, zei is de verwachting. Maar toch ga ik deze Lietse banken te krijgen horen met mensen die alvast de sparrekken bij de regiobank leeg hebben voor de zekerheid.